daar ben ik weer. Ik was laatst in de dierentuin en toen zag ik pinguïns. En die lopen zo gek, een beetje zo. Zal ik een pinguïn gaan maken zoals deze hier? Wat heb ik daarvoor nodig? Klei, kwasten en gekleurde verf. Zo simpel is het. We beginnen met het lijfje en het hoofd. En daarvoor heb je een heel dik stuk klei nodig. Die maak je een beetje in een lang stuk, zo. Een beetje bol maken. Want dit wordt zijn lijfje. En hierbovenop, dat wordt zijn hoofdje. Dus die drukken we een beetje in. Kijk, dan gaat het er een beetje zo uitzien. Nou, wat heeft een pinguïn nog meer? Vleugeltjes natuurlijk. En maar liefst twee. Wat eigenlijk een beetje gek is. Want pinguïns vliegen helemaal niet in de lucht. En toch hebben ze vleugels. Maar ze kunnen er wel heel hard mee onder water zwemmen. Zo, het eerste vleugeltje is klaar. Die plak ik hier. Aan de zijkant van zijn lijfje. Even goed uitsmeren, want dan blijft hij goed plakken. Anders dan valt zijn vleugeltje er zo van af. En dat moeten we niet hebben, want dan hebben we een pinguïn die niet kan zwemmen. Zo, het volgende vleugeltje. Dat doe ik op dezelfde manier. Ik druk de klei een beetje plat. En dan plak ik die zo aan de zijkant vast. En ook deze smeer ik even goed uit, zodat hij heel goed blijft plakken. Oh, wat is deze klei lekker zacht. Ik plak er nog twee voetjes bij. Want ik wil wel dat mijn pinguïn kan lopen natuurlijk. Dus we maken eerst een bolletje. Die drukken we plat. En die zet je dan onder het lijfje. Voetje nummer 1 is klaar. We moeten nog voetje nummer 2. En die zetten we naast het andere voetje. We moeten nog een snaveltje. Gelukkig heb ik nog een klein stukje klei over. Ook daar maak ik een klein bolletje van. Die druk ik plat tussen mijn vingers in een driehoekje. En dan zo. En klaar is mijn pinguïn. De klei moet nog een nachtje drogen. Maar ik heb er gisteren ook één gemaakt. En die ga ik zo schilderen. Ik heb een pinguïn gekleid. En ik ben al bezig met verven. Het lijfje van de pinguïn heb ik al zwart gemaakt. En zijn buikje, die moet wit. Dus dat ga ik even doen. Ik pak wat witte verf. Hier een beetje. Een pinguïn is zwart-wit, want dat zijn zijn schutkleurtjes. En dat betekent dat je hem niet goed kunt zien onder water. Een wit buikje. Nog twee witte oogjes. Zo. Met een satéprikkertje en wat zwarte verf maak ik de oogjes even af. En voilà. Het snaveltje wil ik oranje. En om oranje te maken weet ik een heel leuk trucje. Ik heb hier gele en rode verf. En die meng ik door elkaar. Goed mengen. En kijk, zie je het al? Zo is het helemaal oranje. Pak een beetje. Zo, meneer de pinguïn, u krijgt een heel mooi snaveltje van mij. Zo, mijn pinguïn is helemaal af. En wat is die leuk, hè? Zeppelin!